start. Geachte kijkers, hier zijn wij dan bij Surmat Nikeri. Vandaag is onze open dag waarbij wij de gelegenheid stellen aan het publiek om kennis te maken met de diverse merken welke Surmat te bieden heeft. U bent normaal bekend met het merk Massey Ferguson, onze tractoren die het nogal goed doen hier. Wij hebben verder ook in onze assortiment merken als Caterpillar en ook de DAF. Ik sta hier samen met mijn marketing manager, de heer Simon Clare, die ook aan u gaat voorhouden wat wij van Surmat vandaag te bieden hebben. Dear viewers, so we are here today at Surmat in Nikeri for our customer days, actually our customer days, because we will be here present on the 12th of December and the 13th of December from 1 o'clock to 7 o'clock in the afternoon. The idea of these 2 days is actually to thank our customers of the year and to thank also our prospects for the business to come, for their trust and for their business in 2019. As you know that we are reaching now the end of the year, so it's also a way for us to gather together, okay, to come all together, to celebrate this year and the coming into the new year. Zoals u heeft gehoord, heeft hij ook gezegd, vandaag is onze open dag die vandaag 12 en morgen 13 december vanaf 1 uur tot 7 uur hier bij Surmat wordt gehouden. Wij zijn hier om niet alleen onze klanten te bedanken voor het afgelopen jaar, maar ook onze toekomstige klanten uit te nodigen voor het komend jaar om met ons zaken te komen doen. U heeft al ervaren welke mogelijkheden Surmat te bieden heeft aan alle klanten, welke oplossingsmodellen wij allemaal te bieden hebben, welke machines wij hebben, ons personeel dat goed getraind is, daarvan heeft u al gebruik kunnen maken, maar ik wil u uitnodigen om alsnog hier langs te komen om beter geïnformeerd te worden over onze diverse mogelijkheden die wij te bieden hebben. So as you know, Surmat is the official dealer of Caterpillar in Suriname, but also the official dealer of Massey Ferguson, DAF and Wacker Neuson. And today we will specially demonstrate a few of our machines and a few of our brands. For example, the Caterpillar equipment that will be demonstrated today will be the 226B3 and the 249D. And also we will demonstrate our Massey Ferguson 290, which is, as you say and as we said it, a working horse actually. It's really a tractor on which you can count for all your operation in agriculture, but also we have customers using it in mining or in even construction industry, so it's already the most sold tractor in Suriname. U heeft het gehoord. U bent hier van harte uitgenodigd om van deze 2 dagen gebruik te maken om uw koopje te doen. Ik zeg een koopje omdat wij vandaag actieprijzen hebben. Niet alleen actieprijzen op onze machines, maar u zult ook merken dat wij te maken hebben met pakketten die we hebben gemaakt voor de diverse klanten, voor de diverse draaiuren, waarbij u in de gelegenheid wordt gesteld om voor een heel redelijke prijs uw spullen te kopen voor uw machine. Wij zijn officiële dealer van CAT en daarom hebben wij ook CAT producten hier, CAT machines, waarbij u in de gelegenheid wordt gesteld deze te bezichtigen en een besluit te nemen om die te kopen. Verder verhuren wij ook diverse machines en daarvan zijn er tal van mogelijkheden beschikbaar. Today and tomorrow we will offer our customers very good price, okay, discounted price on our tractors, Massey Ferguson, and also we will have special price on parts. Okay, we have been able to design nice packets of parts in order to offer all these discounts to our customers, but also to anyone who will come here and who will be willing to buy. For people who come today, you will also be informed about all the solutions that we provide, whether they are new equipment, parts, service, but also rental.
and also all our solutions regarding the maintenance of your equipment, which is what we will call customer value agreements. So special contracts for our customers depending on the application of the machine, the hours of the machine, and what does our customer want to achieve with their equipment. We are here to support our customers. Wij zijn er hier, wij gaan onze klanten tevreden stellen. Wij gaan alle klanten die er zijn tevreden stellen. U mag komen met elk probleem en wij hebben de oplossing die wij voor u te bieden hebben. Wij gaan met u samen zitten en kijken wat wij kunnen betekenen voor u. Daarom bent u uitgenodigd nogmaals. Komt u hier naar Surmac en kom met uw probleem. Wij lossen het op. Daarvoor zijn wij hier. En wij gaan alle klanten behandelen zoals u dat gewend bent van ons. Have been specially trained. Some of them have been trained in the USA. Some of them have seen international trainers come to Suriname in order to train them. We can guarantee you that we have the best technicians in the market. During these 2 days, we definitely hope you to come. We hope you to come to see what we can offer, and of course to share a good time together in order to celebrate the end of the year. We hope to see you during this day and tomorrow. Zo mensen, nogmaals, wees welkom. U bent uitgenodigd voor deze 2 dagen. Van 1 uur tot 7 uur komt u met z'n allen en kom genieten van deze 2 dagen. Van harte welkom. De dagen voor het jaar 2019 die tikken weg en we verwelkomen heel binnenkort het jaar 2020. Vandaar dat wij nu aan Surinaamse burgers, kritische burgers, vragen naar een terugblik voor wat betreft het jaar 2019 en wel financieel, economisch, politiek en op andere gebieden. We spraken vandaag met kunstenaar Brian Simons, een kritische burger die zaken op zijn manier aangeeft. U hoort de heer Brian. Ik van Shaya Ripsa, zoals uno tape eten. Ja. Afas Shaya Ripsa minoma taki absatum si rooskleurig. Maar luko inamango snap ik klagen kom. Ja. Wat uiteindelijk je ziet dat jongen morgen je klagen. Omora meiko hebige de samoro bete ibige rokoneis revi. Dan itapi ai wat uiteindelijk je ziet dat jongen politiek. In plaats politiek dan go vooruit. Ja, of ik kom vooruit. Want ik kom vooruit voor die ik teki tengo stem. Je ziet dat jongen naar achteruit. Je go dus dat uiteindelijk je ziet dat bijna heb je geen woorden, bijna heb je geen woorden om naar buiten te brengen voor dingen die wel goed gegaan en niet goed gegaan zijn. Want die betekent dat jongen, alles wordt vertrapt. Die betekent dat jongen, je stem, ja, politieke wijs, je stem pot wans maar dat voor alibi kan go chimoro beter. Economisch, ja, want die also probleem ook toe. Nou een probleem zijn Queens, zijn equaties, maar jaar go altijd politiek en play. Dan zwakkie dat voor desma. Ja, apina dat voor desma. En dan moet ik zeggen de politiek altijd play aan de vieri dat. Na afvieri voor sani luku no zo voor kiezen door je ramin voor sociale zaken. Het ebiget dat abra also sani mag geen moer. Nou als man ik moet uit also pina. Ja, want mitaking in wakondre hebben staan zo uit koopwoning. Je kon tegen mitak jongen. Dus dat wat ik wat doe in me. Voorbij wat osanga wajari, maar kotak bijvoorbeeld mijn jaren niet laten en voor te kwalering. Ja, het is mooi januari. Fika op wat osso vies revi. Maar if je van die money, je want pay van euro zo. Amusma, toch maar doe dan slaan maar etek boe voor voorbeelden van het buitenland. Ja, maar in het buitenland, de maar op euro zo, fusma, sang normaal bij wan osso. Maar de maar op osso, ook toen je sma sang wan euro. Want kan de inabi niet dat jongen is aan wan osso vies wan euro voor. Van moment zei daar liefde je ziet dat jongen alle den quiz dat die. Dus
Look van waterkant de nono. Zo wordt het kan nou prijs en met dat herhalen altijd. Look waterkant is really. Ik bedoel wat meer als jongen. Fossi, je ziet de kast van mensen snap je, maar no samo is mooi. Ze ja waterkant. Principe. Dagus lef normaal film maar bonjof ja waterkant, maar terwijl fossi. En dat dagu dan als we fossi adage ja als we voor een kans. Als we voor ja dagu een kans. Maar no sa dagu dan als we voor effectief gaan naar dat bakje. Ja, dus nee, maar ik kan hoe hard. Ik meen hoe hard het is en ik denk niet dat het dan voorlopig beter wordt. Loco desmout tak weer klagen. Ja? Maar if we put dat in de klagen, if a san nego boom, na klagen, dus dat met dat jongen jaar kom. Je ziet dat jongen je afhoek, dat kan wel zeggen, o beke makkelijk, maar wat je creëert, het is moeilijk, je kan bijna in een soort woord toe invinden, maar voor verzamelen, voor alle deze aansayeshi, dan gaan alle de interviews aan mijn staf. Je ziet dat jongen, uiteindelijk, je ziet dat jongen, itakina, jepi. I doe na jepi, i reactie na jepi. Dus je ziet dat jongen, uiteindelijk sta je machteloos. Maar wat is het? Men luistert niet meer naar het volk of men wil niet luisteren? Men luistert niet, men wil niet, ja, en men vertrapt alle wensen van het volk. Alle wensen zijn volk aan. Dus je ziet dat jonge wensen voor het volk niet, dan wensen voor Nationale Assemblée, dat je wat heeft die voor? Wat staat er dan volk aan die stad? Dat moet je eerlijk. Heel vaak hier de baan gebruiken wordt als er dan volk heeft te zeggen, maar als er dan volk na niks. Dat je minstens als er dan volk dat gewoon zijn. Wat je eerlijk kijkt, meneer Gert. Maar het volk heeft toch alle troef in handen? Als aan dat teeri, no? Als aan dat teeri. Mijn deka, mijn jongen, mijn brazen afvallen, maar ze pleitroef schrijven. Laat dan voor abat troefin aan. Dus wanneer je een feestje, meneer Ganesh, je een feestje, doe altijd die kom, met appoint mee. Maar je ziet dat jongen uiteindelijk, je komt bij dat pas hem sani, alla lazy. En je ziet dat jongen veranderen, nee, dus altijd, Theo stel een vraag bijna dat pas hem aan tot komen bakken. Ja, look je zoeken voor, je verwacht dat jongen te igi een mening, kan de bigi maar look hoe ze tak tapu strati, ja, de maar etek de taki voor de smaf strati mee, maar je ziet dat jongen, dat helpt toch niet, no one's man dat ina voor een volk, ja, dat look trade. Want ze net dat kippen wat man daar oseren dat jongen omdeden. Ja, dus daarop zou ik nog komen. Maar eenmaal je ermee bezig bent, kun je doorgaan. Ja, maar dat jongen, een volk moest deden gewoon man. Maar mij berekent dat jongen, boom voor straat man, is moko druk zo door deze abie. If a gratis de kissing, of a buy de buying, wat moet hij creëren? Ik no want de ginoans maar en vooral gewoon president niet. Ik had dus zo'n uitspraak. Dat mek afvolk de giwaman. Jezus de miljoenen man. Dus dat wat ik jongen, Allah is er dan maar moest de gibouta dat wat ik er dan legi. En ik ben zeker dat jongens er dan nooit al liggen wat bovenvoersman daarbij in de uitspraak ze allemaal doen dat. En de man kon corrigeren, maar op radio mee kan corrigeren, maar dat is ook. Dat man snapt op het podium, dus ik kan niet tegen maar dat jongen. En dat je ziet dat jongen, maar anders zo maar aan mij takken. Omdat dat man is zo toch. Dat zo, de NDP'ers, is je de dons man, dat jongen, de dom. De don't tak jongen, wie zou doen aan ding? Wie zou daar abraceren we een steek? Hoe je den vis bonjo funyan? Toch de lobuno. Mi etake altijd if you lop me make me yan sa ye yan. Mi take temate mi lop wansma. Sa mi yan mi e prata ngasma. If our athlete
wat ramabi mangas me praten precies afu. Mino jasma watra da mi e drink stroop. If mi lobasma sa mi e tesi dat as me tesi sa e voor mi bere dat e voor as ma bere ja maar mi nogo jasma wan san sei chirmi fu chirasma ook toe omdat if mi me kasan chirasma te mi de no toe if u ala toe ono e circle sumo je point trauma ja maar if I want Stevie you kon swaki I want this Stevie kan je piete ja if I that swaki you Stevie you kan je pe maar if me de if u ala toe don't tap sterf bang sumo je point trauma ja en moet je lek fam jam no ande de no one politique man if mim de jimi chinanga jimi man jimi sananga bi brothers lefi mi denk tak jong o moeilijk want die uiteindelijk mi brada moest leren swing mi sam leren swing uiteindelijk mi brada nanga missa abakracht juist voor puro maar uit watrang Maar dat juist van voorganger met qua uitspraak dat zie, wat zegt het ook? Anofu alamala, maar dat was geestelijke etakso. Wanneer Ghanese abu taki takasan dat want eigenlijk was al met de er sami wem taki. Meisje tak jong André Misikaba e bar winti falk tap podium mi was abso twinta me kis eigenlijk. Ala lisa me bar winti tap in oser. Maar wan sabi if na De Heilige Geest. Men denkt de heilige duivel. Het kan ook de heilige duivel zijn. Want God op zien. Nee, doe God ook erg. Terwijl ik missie dat men denkt dat jongen naar Johannes Paulus, de jongen Johannes Paulus van Suriname. Dus uiteindelijk Johannes Paulus, dat pa Europa, maar waar waan je toe? Wat mi Paulus lef ne bar mi wat voor de priesters lef ne bar winti so leki André Misikaba wa masa e tak falso tonga srefi wat am e digeri ya mi se vraag mi se afboy hey jong ma bif go echt to kot luku ma mek de kot luku so winti bar na ma tapu wat am e bar winti falk mi shit lef e gra o so tak boy hey so na winti sa me ki sagele kai wa bar gam am tapu tu temcha dan me vraag mezelf af tak jongen. Attention den moorden ben pleeg. Je bent de chimboy, mi ben de chimboy. Want kan de manga maar abba wa leeftijd of kan de orumora mama orumora me. Suma na ju fu play masala gado hom. Tapa podium, takje bar winti tak no wans man os rota man. Mi man, die bouwen ook dat abragi masragado. Luko lek van buitenlander, luko lek van de buitenlanders is zo demo voor in 8 december tori. Mi even tak jongu ding, vooral Nederland. Tradi me lees was aan op Facebook dat Nederland doe de moro writsan nanga blakamang. De moet dus voor alle de written soms in a katibu in slavernij. Nederland be daar moro writ. Na san rigeri da mi etaki in disi if bouta op wat oordeel fu kisi kooli ben gisrana man mi ne tak boy na ma rechte ina ma voordeel maar mi etaki in strana voordeel want asa bouta dungan sani ab sein strana mek strana man oordeel abrasan dati mek strana man taki Nederland na nek se taki me kubi gen luku de writsan sa de danga de desmen Indonesië. In desma egi kondre. Luku de writsani go in Afrika in konde pe blakama etam. Chi de blakama. Wan komple on cha apartheid kon. Tak in blakama on kondre je ko leggen een principe de dat desma libi omen ewo dape. Da mi etaki if bouta duwan sani ko libe abragi slana man mek unu slana man lose op nanga makandra wana slana man achiri if achiri wa Nederlander dan in slana achira Nederlander dan in slana ambereg maar mi ne snap nanga buitenlander voor kruisig bouta if mi ook kruisig bouta dan was slana man ook kruisig bouta maar mi no snap nanga buitenlander omdat hij te migwa buitenland
Na lek fade denk abrabouta, na lek fade tak abrabouta. Tem go buitenland, mina een buitenlander, de ship nek wan kleurling. Na lek fade kosbouta na so do kos mi, maar mi, if mi e kosbouta, dan mo kosbouta gewoon ser na man. Maar mi no kosbouta gewoon buitenlander. Dus laat dat duidelijk zijn, dat bouta na wan ser na man, if mo fighting, me fighting na wan ser na man. De one buitenlander ne kon tegen met dat jongen in tegen Bouta. If Bouta doet soms met tegen dan was het zo persoonlijk. Na kan dat doen soms persoonlijk sami ai of samiere. Dan kan reageren naar tapu maar aan een mot of doorzee. Om de wangen soms voedselen. In dat hij altijd mi euro kom mee. Maar de one man nom compleet masragado tak jongen. You played one man sang doa ogri free. Wa luku meneer Ganesh, a man sang lek famisi kabadabe. If I do one sang foto, we meneer Bouter een president zegt, no man go snap je van gwa straffen. Fa dino Bouter se dabe. E pas refi, no man go chibren van straffen sang fu a ogri samado. Dus Kuno do masragado roko. No snap tap podium e bar winti. Want de winti dat as so kan. De winti dati. Zij dan a winti dat ne bargo pour om en modenaars in is strafoso. Sang kan de amang doa ogri uit verdediging. Amanda doa ogri voor uit presirie fuchi kan de wans maar best na plaats maar passie. Dan go strafen. Dat koken pleit aan man dat vrij ook doen. Want als je pleit aan man vrij, terwijl in een fasan waka, je want pleit masragado, ebar een chromanti tapu podium, of als je toe dibre bare tapu, tapanga san dati, dan doe masragado roko. If me de bouter zo doen aan sani, koolip dat abragi masragado, nanga de wan san studeer game. Want if me do want some for go strafu, no want man no man kon snap game from no go strafu. If me dem go strafu na strafu me go. Dan mi nam do ogri fu no go, mi nam do ogri go strafu. Want me lop me like fam yam lop me free. Me want snap tem wani, If me want open me door go want presi. Amman. No want man dom kom bepal me euro give me. Mi te ote mim nyang, nanga mi te ote mim wasi, nanga mi te ote mim dringi. Dim lop me free, it make me ne dogri. Te wants ma I do want some fu Dwa strafu ikachibri ja strafu fu grond tapu. Ma ja strafu fu masragado. No wama ne chibri arag. No wama ne chibri. Wispe igo na emeka grond tapu na emek alasani wispe yugo chibri asa pego. Dus kono do masragado roko. If wan samsa pe wan mambutu. Ko libe abragi masragado. Ushi meneer Brian na het vonnis waar je wan reacties op social media dat als aan dat elkaar bijna rassenhaat, rassensentimenten toch ook toen aan lot zijn no politiek wijs de beschuldigd Makandra en hoe je ook toe de uitspraken op een luchthaven voor de burgers zeggen verwelkom a president zou je vindt van dat? Loko me denk dat bon forus man bon forus man verstaan dat in presie. Tede doet bepaalde uitspraken. Ja, loko ik kan power aan man. Lekwa politieke leider, lekwa president. Maar you know maar power aan man tegen rechtspraak. Ja, want die if je doet na me herhalen bakan. De afro sang misi be John Periger dape. Nanga afro Periger ook toe. Insani van de kare in Oser. Mevrouw, if you chin do aan sani, you familie do aan sani. Fusroto, nasrotam sroto. If a you familie bedede in 8 december morgen, dan wees nee familie bede de fout. No was man abaleti, fute kontra wan libi. En dan met tak wan san baka kotaki. Die kies de man, Die kies de man, ibe de bij machten. Ibe abgong kaskafel alasani. Ik kies de man libi. Zij de inopok de man in een strafoso. Want zwaar dat i beveilig als strafoso dat boe hebi. Dat no woman ne kies bezoek. On de zware
beveiliging, lik van Manda Amerika. Ibeka kies de man dat ook toe toch. Ibeka kies de man doet dat ook toe naar de man toch. Ja? Dat altijd nou aan sansa altijd met dat jongen. Ibeka kies, ik kies de man. Ja? Ibeka sloten de man. En dat Libi, dat je een trappen samen ook toe. Ik kies de man. Dan, logo kan de zo dat hij kies refi. En vorm een gevaar, want we zien sloten aan train voor Kalowe, aan train voor cheering. Want zodat hij een train voor cheering. Defense. Jo, lek een bouta apisten dat bij de man van Allegre en de man van Kondre. Ibeka kies de man sloten optie bij gevaarlijk. Dat logo voor de soldati. De kan de soldati kan je lekker een vijand vinden, want aan train voor cheering. Je train voor cheering. Ik kan zien dat ik snap tegenover een cheerman. Suma soort kans je teki. Asana voor of. Ja, ik laat hem leven of ik laat hem gaan. Maar van wat kan de mensen aan de bagong? De afkati, de journalist. De mensen aan de afgong. Van wat kan de man dat is? Dat de man dat na vrede is ref je maar like André Kamper vind zo na soort go ego te kamen. Aman no bewer zo dat cross in ooit man volg man zo dat opleiding. Soort gevaar man bo forum die wa maleki Cyril Dal. Soort gevaar de afkati. Maar de maleki de soldati mi no mata go di de man wa na l'examen ta ki wa soldati train fu chiri if you no chira man amo chirio. Ja. Dati minomata goina minomata gide man dati maar toch ibeka tek de mas roto dus bijna minoma su fenno excuses in a pistool dat futak ama baleti fuchi de man wa man aleti chi anum chi de man wanda lek fay che waka strati des masang efentak yongu des nap baka president wi sot wi samadu once ma ko inyoso angre chi rasma Ishitakas mee gooi niet patung. Yo wan verdedig. Asma teka gong. Asuti. Dat eigenlijk in Afkaras, maar dat we moeten naar een angry beetje rasma dat die moeilijk asma. Asma chiri. Dus zo lees je tewe lukusani en tewe taksani. Meku lukusani. Boom. Uyere sani boom. Ugo denk boom fasanu waka. Ano sasma ano alasan sasma ite igin bribi wi asma takwan sani da yum gos don den ki tak yong so wan san be samang of so wan san no be samang no mek alasan sasma tegi in bribi tasma takwan sani me ka uro ko ja en ta uro ko ja da be si ko tak yong ye konta si ko tot wan boom besluit na ngay sile fitak asma le of asma no le maar if you ne den ki na wat ja bis maar na so sasma tegi da ada de naf da de libi na da de bribi wat de wans mategi wansani no wat dat a politik fusra na tak yong a massa fusra na dati sam tegi ding wat de no go lees wan buku de no lees wan kranti de no luku wan documentaire maar na sei tegi ding ay na dat mi yere to tegi na dat mi yere maar no taksa sabi disi mi wan versteer Biggie Boy ook toen aan niveau sa a level sa akrengo in a sportving omdat hij wat pistemi bij de ook to security guard na een casino en ama bij de leverancier ama beetje drinken ko lever na Golden Trude en wel eens bij se kama anu dus bij deze ja mi bij se kama anu dus ama no sasa mi moro mata me mit omenisma inama uroko nanga inama carrière no so maar in disi mi sa wan versteer Biggie Boy ja so power krachtig en doorzetten ja want amang na gimi amana wan sranang boy wan sranang go to boy sranang go to boy ano sranang Biggie Boy wan Biggie sranang go to boy ja en mi wan versteer so krachtig power mi na wan kunstenaar gana watra sei ik kan kong mi apwa mooi san fu megi zolang ik kong want teye waka teye go in ala de play fi ala de fetifi maar wan mooi geskengi taki yo dragen Suriname altijd nanga apisuroko
sang mi abigi. Maar zolang je wakker met me, men nodig je uit